Maastricht heeft zijn eigen Big Five. 5 bijzondere diersoorten die binnen de stadsgrenzen van Maastricht leven. Stad-ecoloog Peter Alblas en onderzoeker stadsdieren Bram Oosterbroek stelden de ranglijst samen. De beesten zijn minder groot dan de olifant of neushoorn uit de bekende Big Five van Zuid-Afrika, maar wel minstens zo bijzonder, nuttig of mooi. In deze 5-delige serie laten de dierenkenners zien welke dieren tot de Big Five van Maastricht behoren. Op de 3e plek van de Big Five staat de ijsvogel. We staan hier bij het zogenaamde ijsvogelwiel. En dat is eigenlijk een houten constructie gemaakt door vrijwilligers om de ijsvogel verder het stadspark in te krijgen. En in dit geval specifiek ook de tapijn, het tapijndeel van het stadspark. De ijsvogel gaat er heel veel op de stok zitten die boven het ijsvogelwiel hangt om te jagen op visjes. De bovenkant en zijn vleugels zijn eigenlijk blauw, terwijl zijn borstkant is oranje. Maar dan heeft hij ook nog een schittering in een rugstreep. Dus die is eigenlijk, dat noemen ze iridiserend. En dat is net als parelmoer eigenlijk. Dus die schittert afhankelijk van waar je de vogel bekijkt. Als de ijsvogel voorbij vliegt, zie je vaak ook niet meer dan een lichtflits. Maar als je goed je oren spitst, heb je een grotere kans om het beestje te zien in Maastricht. Ja, de Maastrichtenaar die kan de ijsvogel eigenlijk overal langs de Maas vinden en ook langs de Jeker. En dat maakt Maastricht ook wel een goede stad om de ijsvogel te zien. In dit geval vooral let op het geluid. De roep van de ijsvogel is namelijk een hele hoge, felle roep. Als je die hoort, dan kun je daarna verder zoeken. En dan zoek je vooral langs de steile oevers. Nou, achter ons zien we zo'n redelijk steile oever. En steile oevers met takken die redelijk hoog boven het water hangen, daar kun je de ijsvogel het beste zien. Terwijl veel vogels hun nest hoog in een boom bouwen, graaft de ijsvogel een nestgang in steile oevers. Rivier de Jeker is daar een ideale plek voor. De ijsvogel die nestelt eigenlijk in wanden zoals de wand hier. Daar graaft hij ongeveer een gang van ongeveer een halve meter tot een meter diep. En aan het eind van die schacht zit dan het nest. De ijsvogel is met zijn tropische uiterlijk misschien wel de mooiste uit de Big Five van Maastricht. Maar hoe bijzonder is het beestje eigenlijk? Stiekem is de ijsvogel niet zo heel bijzonder in Nederland. Hij komt overal voor. Maar ja, hij is natuurlijk heel mooi. En hij heeft een heel verborgen bestaan. Dus het is heel lastig om hem echt te zien zitten. En daarnaast is het ook best wel een kwetsbare vogel. Hij eet bijna alleen maar vis. Dat maakt hem heel kwetsbaar als er bijvoorbeeld ijs over het water ligt. Of als er iets aan de hand is met het water waardoor hij de visjes niet goed kan zien. Dat maakt het toch wel weer heel bijzonder om hem te zien.